Zeg je nog eens? Dat hier een beetje blommig begon te worden. Een beetje maar, ja. Het was bij Jan Riek niet anders hè, vroeger, hè? Best zo? Bij Jan Riek van een doelman, man. Nee, dat was zelf. Ja, toen waren wij nog niet geboren. Toen zaten wij nog in de eileider of zo. Of in het... Roe Jan. Voor mij is dat gewoon Doe Jan, hoor. Oh ja, jongens, ja, Roe Jan is nu Doe Jan. Roe Jan! Jolle Poes kwam ik je tegen. Langs de doolman klim je aan. Op de fiets loopt in 3 wegen. Dit café van Roeie Jan. Zij doen niet mijn sapje en voet in oren en in les. Maar volgens mij hij en zo roste dos de lokken. Wie Roeie Jan, wie Roeie Jan. Dit denk ik nog steeds dikwijls aan. Als je een jongstje hebt biljarten, die vol schalpen linker vet. Wat je extra op te stoepen. En met bemorster kom maar uit. Een uitpapiertje open, die was een eerder met een brun. Die mossel op een 100 jaren lege bieden. Nog steeds dekkels aan. Wie Roeie Jan, wie Roeie Jan. Dat denk ik nog, ja! Dit is wel dieper in zijn glas. Liepen dieven in de klauwen. De blauwe pakten de rand te pas. En in al die drukte, wie de klap dan niet wist. Die al in onze vrolijkheid tegen de politiebussen pist. Wie Roeie Jan, wie Roeie Jan, wie Roeie Jan. Dat denk ik nog steeds dikwijls aan. Wie Roeie Jan, wie Roeie Jan, wie Roeie Jan. Dat denk ik nog wat gebouwen. Oh. Zie je daar nog wel een dingetje? Hier, ik denk dat dit is... Hier wat dan? Wees dat ding nog? Wat dat is, weet ik niet meer. Volgens mij is toch die auto van een Westkapelse Nokkertjok of zo. Oh, dat is een souvenir, dus die allemaal meer op even wachten. Als je niet verkeerd bent, hè? Nee, dat is een heel mooi dingetje.
Dat is een trofee. Daar hebben we nog veel gemaakt vanavond even. Jongens, die microfoon moet van even nog even vol hangen. Hè? Dus ik zou zeggen, heren, doe je BH uit. Hè? Als er nog souvenirs zijn, dan komt het wel goed. Nee, geen plastic in mijn ouwe. Dat het smelten. Al die milieuvriendelijk spullen, Johan. Jo,